Heel Nederland heeft vakantie gevierd. En voor jou gaat de vakantie nog beginnen. Ja, ik heb hem nog te goed, ja. Ik moet nog heel even een klein eindje wachten tot 18 september. Dan ga ik lekker op vakantie. En ja, tot en met 17 zijn we volop bezig, ja. En dan gaat er na jouw vakantie ook nog iets bijzonders gebeuren. Nou ja, goed, ik heb eigenlijk begin van het jaar al een vakantie geboekt. Want je moet wel een eindje vooruit plannen. En daar ben ik achteraf heel blij om. We gaan lekker naar het zonnige Turkije, lekker genieten ja, van mijn gezinnetje. En ja, even de batterij weer een beetje opladen. We zijn heel druk bezig om een prachtig mooi dubbelalbum samen te stellen. En in principe zijn de liedjes al uitgezocht. Er komt een heel mooi dubbelalbum uit met de 40 beste liedjes van de afgelopen jaren. Er staan een aantal nummers bij op die nog niet eerder op cd zijn verschenen. Waaronder het liedje Eenzaamheid, Je speelt al jaren een spel. Natuurlijk Liefde te dik in de kist met René. Ja, en dan, dat geeft mij eigenlijk ook weer een klein beetje de ruimte om straks na de vakantie weer de studio in te gaan en nieuwe dingen te gaan schrijven. En hopelijk produceren met mijn producer Welon. En ja, we zitten niet stil, maar het is een overvolle agenda en ik wil heel graag de studio in. Maar ja, er is gewoon te weinig tijd om dingen te doen op dit moment. Dus.